zijn al overgestapt. Dan gaan we gewoon lekker verder weer. Mensen, goeie avond. Nogmaals, zoals u weet, salam alaikum. Ik kom vandaag in een live omdat ik het nodig vind dat jullie bepaalde zaken wel worden bijgebracht of bijgeleerd. En men zegt, je bent nooit te oud om wat te leren. Of je bent nooit te oud om bepaalde zaken anders aan te pakken dan dat je het vroeger hebt gedaan. Vandaar dat ik zeg van hey, alles dat ik een beetje door heb. Want ik werk puur op gevoel. Hè? Je hoeft mijn gevoel niet te volgen. Je hoort het al. Het is mijn gevoel. Maar ik deel mijn gevoel met jou. Ja toch? En daarnaast heb ik ook mijn inzichten. Ik leef in de realiteit. Ik probeer zo oprecht als mogelijk te leven. Dus als mens. Niet volmaakt. Daarom zeg ik het voorzichtig. Zo oprecht mogelijk probeer ik te leven. Dat is tenminste mens zijnde. Want die fouten zullen komen. Blijven komen. Maar we gaan proberen te voorkomen. Ja, en ik ben iemand. Ik ben tegen onrecht. Ik heb alles. Ik heb ook mijn slechte kanten. Maar ik heb niet veel slechte kanten. Wie me van dichtbij kent, weet hoe ik in elkaar zit. Daarom, als ik kritiek krijg van mensen in mijn nabije omgeving, dan ben ik ook voor kritiek, dan ben ik ook voor eerlijk of oneerlijk. Want dan ben ik dat ik sap me bong naar zo'n kritiek, dan ben ik dat ik dat is nas maar is aan je doen. Maar als je dit op afstand nooit meer naar je met die leveren kritiek, dat is aan je denkt dat me omdat je maar social media, dan ben je kritiek, zolang je maar leert niks uit en dan interesseert me moro. Dat is Dawoud Pique. Toch? Zo zie ik dingen. Maar ik leer van alles. Ik leer uit kritiek. Ook al zijn het scheldkanonades. Zolang aan zo dat takide, dan me leer ons aan niet. Want zo dat takide, no, dat misa boom boom. Brip me. A hier alfabet dat misa bima. Zolang aan wist je kost me, maar je kost me na zijn neem onder. Ik leer iets. Mensen, kijk, wij Surinamers, wanneer ik praat in wij vorm, dan praat ik over ons. You, me, you, ching, de ching, view, samus koite, gram ching. Sabi ook de bigiwang, saroko sotranga kondre. Dus wij Surinamers, we zitten in een heel groot probleem. En we hebben het doorgaans niet eens in de gaten dat zolang wij Surinamers, of laat me het eerst voor jullie onderbouwen. We hebben het niet eens in de gaten dat we 49 jaar al nu hetzelfde pad bewandelen als bevolking als het gaat om de kijk die we hebben naar politieke partijen. We hebben een unieke manier van denken dat helemaal slecht is voor u. We hebben een aparte trots of een soort van vaccinatie ingespoten gekregen door onze politieke leiders. Ik praat in onze vorm omdat ik ook Surinamer ben en ook eens mijn stem heb uitgebracht. We hebben niet eens door dat dat ding een systeem is. En wij, de normale Surinamers, horen niet thuis in het systeem. Let goed op dat elke Surinamer, nu wil iedereen de politiek ingaan. Iedereen wil ineens de politiek ingaan. Er wordt zo slecht gesproken over Surinaams politiek. Men heeft zoveel, men heeft zoveel te klagen over Surinaamse politici. Er lijkt bijna geen oplossing te komen in dit beleid, dit manier van beleid voeren. Maar ieder is zo geïnteresseerd in de politiek. Zijn er geen andere mogelijkheden om dit aan te pakken? Ik denk van wel. Waarom willen ze er een weg en dan ga je principes spelen. Je onthoudingsvermogen vooral, want in de politiek bereik je dingen sneller. Je onthoudingsvermogen. Toch, hoe lang kan je stand houden? En if werkelijk iemand doet aan, nee, doet aan voor dekba. Wanneer dat teme doet aan, met doet aan vakba. Oké. Al de directeuren die je ziet, behalve van de particuliere bedrijven,
of massa op een Egyptje kantoor, maar dat mina directeur van kantoor, sa de doe of sa de ne doe. Wie sa telefoon de meki, maar dat mina directeur. Hij mag. Maar alle andere directeuren in Suriname zitten daar via namens en voor politieke belangen. Alle DNA-leden door ons gekozen. Wanneer ze eenmaal daar zitten, zijn ze daar voor hun politieke partijbelangen. Nadat diezelfde DNA-leden waarop wij hebben gestemd, een regering hebben gestemd daar in de DNA, Nationale Assemblée, dan zijn ze daar voor partijbelangen. De president, de vicepresident is daar voor partijbelangen. De belangen van ons, voor Minangayu, no ik kom voor in de man programma. Dat wil ik jullie bij Miwameku Wiki en Tidemo Tekmi te leggen uit voor verstaan. Zijn de mitaki de belangen voor Minangayu no ik kom voor in de man programma. Kijk goed dat die allemaal sa ooit go in politiek in Sranang of tro minister of zo. De malibiseti futego. De meeste de man de ching studeert naar buitenland. De meeste de man op een bepaalde status tak amais imluku tereman op politiek tereman absariving of desma de man ko politiek dood. Nooit de mij koroko bakanawang overheidskantoor of zo. Nooit moro. Nooit moro de mij trouwen normale ambtenaar. Nooit meer. Ze hebben zich verrijkt. Ze hebben gaatjes geboord. Anderen vertrekken naar het buitenland. Ze komen nooit meer terug in de normale maatschappij. Waarom? Ieder gaat daar om zich te verrijken. En de overige Surinamers die mogen stikken. Daarom die de mitak mo koina live fu. Gato ripchin zo vrij na ngauno. Fu kan verstami ongeveer sanami doel of sang nanga sami wan hoor me bezig. Tenminste wil ik op de eerste plaats jullie wakker houden. Ja, je loopt me of je nou loopt me. Het heeft te maken, hoe meer Surinamers ik wakker kan houden, hoe beter het is voor mij en mijn kinderen en de toekomst. Hoe meer Surinamers naar me luisteren, hoe beter het is voor ons. Toch? Dus je houdt van me of je houdt niet van me. Als je luistert en je de boodschap vooral meepikt en je vanuit je eigen inzichten. Want je hebt toch je eigen ik, je hebt toch je eigen intelligentie, je hebt toch dingen waar jij alleen bepaalt. Ja toch, je bent niet als bepaalde politici die een verstand hebben die nog brandnieuw is omdat ze dat nooit hebben gebruikt. Jij gebruikt de jouwe en brief me gebruikt het nuttig. De president, die zit daar zogenaamd namens een politieke partij. Hij is voorzitter van de politieke partij. Hoe het speelt, ik weet niet hoe het daar gaat met die zaken, met wetten, die dat. Maar in ieder geval, Sanang, zolang je nou voorzitter voor een politieke partij, dat je nou presidentkandidaat. Terwijl het niet zo hoeft te zijn en dat zou het beter uitkomen. Want dan zit je niet daar als president en voorzitter van een partij. Dat killt ons ook. Want als voorzitter van een partij zijnde en tegelijkertijd ook president zijnde, dan ga je altijd handelingen plegen in voordeel van jouw partij. Niks dat je zal doen, ook zal het een andere partij bevoordelen, maar het zal dan ook altijd een beetje voordeel voor jou inbrengen. Dat is meestal wanneer een voorzitter ook presidentkandidaat of president wordt van een land. Maar goed. Dat ga jij en ik niet kunnen veranderen, want die eenheid is er nog niet. En achter die eenheid loop ik ook niet. Want men praat van, ja, Surinamers hebben geen eenheid, geen eenheid. Luister goed wat ik jullie vandaag ga zeggen. En je neemt het of je neemt het niet, je gelooft het of niet. Als jullie denken dat we Suriname gaan redden, om eerst een eenheid te maken of een eenheid te vormen, dan het is dan ano een brok op een nasi, het is een trouwens spookstad. Dan pas ook lukt. Omdat de eenheid aan de nou komt. Aan de nou, prati.
Kijk hoe lang het heeft geduurd om ons verdeeld te houden. Kijk hoe lang. Want Sansa de man doet in omejari. Sa liep in unugene no de verdeeldheid. Verdeeldheid. Alle dus Sansa zij libi in unu. Ondanks we het anders hebben gewild. Het had anders gekund. Ondanks dat. Maar toch. Hoe je draait of keert. We leven al ermee. En een eenheid in Suriname gaat niet vandaag komen. Als je denkt dat we verandering gaan brengen in de politiek. Vooral de huidige politiekvoering, 49 jaar. En dat zal gaan geschieden met een eenheid. Dan mag ik je zeggen dat je mag stoppen. En ga maar lekker doordromen. We zijn niet binnen 1 dag verdeeld. Niet binnen 2 jaar. Kijk hoe lang het heeft geduurd voordat die mannen ons hebben verdeeld. Kijk hoe lang verdeeldheid in ons heerst. We zijn al, laten we zeggen, politiek Suriname. We zijn al bijna 50 jaar lang de mannen bezig gepraat. Dat verkiezing moest door 2025. Voor Tidego met 2025 we vormen we eenheid. Sanama. Waarmee zijn jullie bezig? Nou, zo eerlijk naar zo bezig. Ik denk niet hoor, misre van spotu naar standaard van we moeten een eenheid vormen. Nee. Een eenheid ook om. Begin met zelfrespect. Begin met zelfreflectie. Begin met een nieuwe mindset. Begin met een andere denkwijze. Begin anders te redeneren. Laat dat soort partijloyaliteit even aan een kant. Isabitok, laat dat soort partijliefde even aan een kant. Dat je shitaki, woman kitori na ausref baka. Je vrienden, nangasa je begwend hoor bepaalde discussies over Alassane Naroko Presi. Die no besap ete soort partij enge hangen aan. A vrienden dat yang en bijna une discussie voeren, une tak over voersan moro. If a salaris bem kring ibem go takang collega energie. Tangano de no krema salaris voor no era je vrede go takang en zijn de a collega dat in af abop. Of je vrede want a collega dat die in pana VAP structuur. Toch? Of a collega dat die vrede go wat in pana NDP. Dat we vrede voor bespreek de sani. De probleem sa etek minanga you we vrede. Minanga you etena pasijaso. Johannes Pique straat. Dat kotak van eten deja, dat mi deja dat tanto weli da sei. Dat if wa olo deja fes doro, dan a lantim making, dat omdat eten naf abop, en tanto weli naf NPS, en minaf NDP, dat mina mango tegi den tak fuaka, kome kwan kofu go takanga de ma futapa olo ja fes doro no. Het moet kunnen. Maar mino dwing, omdat mi saptak heeft mi guatan te weli van enaf NPS en weer bedienen regeren obike brokos krijgen ja omdat na NPS me kijk lachen. Heeft mi guasi dat obike temi omdat mi na abo me kijk lachen. Terwijl a olo densref eresa of jompo abra olo. Maar omdat u prati inu denki want you naf NDP, you naf VAP, you naf abo, doordat u prati en u loyaal go met a partij. Dat we vergetief de loyaal commit akondre, want de loyaal commit akondre, dat je de zeker dat je Euroko commit aan toekomst voor je op Chintamara. Toch? Maar constant uambar mina met dedegi abop, met dedegi NPS, met dedegi NDP, werkelijk mina mag vergeten pas apis dat jongen. Gefeliciteerd zijn excellentie vicepresident. Ja toch, stap vandaag in het huwelijk boosje met Tante Fina Cairo. Hier is hem takkie toch met Tante Fina Cairo. Ja toch, dus veel voorspoed. Me hoop taki baka alinga wansan kombera vooral ja. Sabi toch? De man tak tewa man tro soleis amai kon dong, tewa man tro amai kon koni, tewa man tro amai bige mocho no, tewa man tro ai kon rustig. Alles aan saka sanga maningre baka te de tro. We me hoop tak eindelijk ja bige rook op chinsomo reflectie. Ja, bravo dat na sameo. Voor de rest, na jullie BSC kaisani na ifasi. Toch? Da apisamo legi uit jaso. Atori bravo pour mi tabayer sani. Zolang je het denki lekti wan trotse NDP. You know ma arki de fout sa bauta meki. Zolang je de jaso lek wan jaja NPS'er. Je massifesi lek voor Gwenti te was matakwa verkeer. Want sani, zij berust op de waarheid, maar sana fene bedu.
If noem maar op, if you na VAP, trouwens, mensen hebben furus maar de VAP moro. Maar de weinigers maar VAP, if you na VAP, wama takwansan voor VAP, no de, je langay no so. Maar meyere, luku ome sheng et extra nang. Eventjes was maar takwansan ja so tak bouta doe dis verkeerd, alles maf NDP jump op mijn lijst. Was maar takwansan wa Venetian bedoel dat hij alles maf NPS jump op ja. Was maar takwansan VAP media commissie ekon ja zo. Maar kijk hoe vaak Suriname, Sranang, te schande wordt gezet door de leiders van jullie partijen. Arkiboonsamitaki. Was mij takwansan over je partij, zij berust op de waarde je lompiri mofo. Maar de partijleider voor jou, zij pot akondre in bigisheng. Die mofo tapu. Omdat een partijleider voor jou. En belang aan een belang voor akondre. En belang na een belang voor een partij. En daarom mek a abi want to wroko assi. Ze noemen het werkpaarden. En die werkpaarden krijgen een mooie naam in de samenleving. Propagandisten. Ja toch, propagandisten. Mooie naam. Je zit ook in het structuur, hoofdstructuur bij je, hoofdbestuur bij je. Jij bent vaste kern. Dus de woorden zijn mij poeskonjoen we virus. Ik zit in de vaste kern van de NPS Resort Parasuit. Ik zit in een hoofdstructuurbestuur van de NDP Paranoord. Ik ben ABOP kernlid. Je bent Surinamer. Je bent Surinamer. Dat moest je trots. En dat je not. Want de ABOP. Kijk wat de ABOP met Suriname doet. De NDP. Kijk wat de NDP met Suriname heeft gedaan. De NPS. Kijk wat ze met Suriname hebben gedaan. De NPS. De VAP. Kijk wat ze met Suriname hebben. De PL. Al die partijen waarvan we zo houden, zoveel houden, zijn mede verantwoordelijk voor de situatie waarin we nu zitten. Politiek Suriname heeft een soort van systeem gecreëerd binnen de samenleving, waardoor we verdeeld zijn en we anders redeneren, reageren en soms ook handelen. Wanneer een politieke partij de meeste zetels heeft gehaald, zogenaamd democratie, dan mag dat op zoeken alle de regering voeren bij deze zo'n knockout team. Die NPS bevindt een volledig aantal ook toe. Oké, misabi dat ook aan de one knockout team. Maar je hebt ook gezien wat daarmee is gebeurd. Die NDP betekent Wamanomo bevindt een meerderheid. Dat was misschien ook geen knockout team. Maar de rest, alle de regering in Sranansa zit ja zo bij deze zo'n knockout selectie. Zo'n knockout selectie. Gewoon no one democratie no bij dat precies like een regering zat de nou. En daarom vind ik het zo kwalijk. Neem ik bepaalde deskundigen op dit vak neem ik kwalijk. Er zitten zoveel deskundigen daar. Ik hoor het steeds jullie praten over deskundigen op dit, professor dat, professor zo. Waarom als jullie het weten, beter weten, halen jullie of kaarten jullie bepaalde belangrijke aspecten niet aan. Die zeer belangrijk zijn voor de bevolking als ze dat weten. Daar gaat men rekening mee houden, dan gaat men het ook profileren. Beleidsmakers gaan het opmerken en dan gaan ze het opvangen. Dan kan er misschien een lampje gaan branden op dat gebied. Luister goed. De deskundigen, noem maar op wie jullie zijn. Ik ben gewoon Dawoud Pique. Hoor. Dawoud stamt af van de naam David. Alleen het feit dat Surinamers, dus de bevolking, wanneer we praten over Republiek Suriname, want Suriname is een republiek, maar alleen wordt het bestuurd als ze zijn een dictatuur, noem maar op wat het is, die politie, allerlei namen kan je het geven. In een republiek, dan bepaalt de meerderheid. Dus, if je ma op zeebipching, dat if fo tak ja, dat winst de 3 tak nee. Nou ja, dat na democratie. En dat nou een republiek. En dat na Sranang.
Dus als dat hou in democratie. En in democratie heb je rechten. Want de moro top recht in democratie naar vrijheid van mening uiting. Dus sayu wani you mag taki. Maar im sap saye taki. Maar you mag taki. Oké. Maar if in een democratie pe een meerderheid is bepaald, dat vaak taki u apwa regering no de. Zij bestaat uit ABOP, VAP, NPS, NAPL. Dat is geen democratie. Nou, piki pre. U arki bong. De massa aba bradi ede, u arki bong. Is geen disrespect, luister goed. Faakang taki wang knockout team odrai akondre. Pe normaal akondre actie. 16 zetels voor de NDP. 20 zetels voor de VAP. Dat is democratie. Pas dan zouden we kunnen praten dat de democratie in Suriname ondersteund wordt. Mama, je hebt alles goed? Dat de democratie ondersteund wordt. Maar if isap dat jullie regering met een samensmelting, dan vergeet dat je de tweede plaats grootste partij, de tweede grootste partij in Suriname, of laten we zeggen de grootste partij, de NDP heeft 16 zetels. En die 16 zetels vertegenwoordigen geen 5 mensen. Die 16 zetels vertegenwoordigen 100.000 mensen met hun kinderen, met hun ouders, met familie, met vrienden die misschien niet eens konden stemmen. Dat als 16 zetels is vertegenwoordigd. En jullie weten ook dat zonder burgerparticipatie of zonder medewerking van de bevolking, walaikum salam, toch? Zonder medewerking van de bevolking kan een regering niet functioneren. Dus je hebt alvast, gezien Surinaamse politiekvoering, heb je alvast 16 zetels tegen jou. Als regering. Want democratisch bekeken zouden ze daar moeten zijn, toch? Hun partij zou in machtscentrum moeten zijn, toch? 16 om 20 is 36. Dus democratisch bekeken zouden ze daar moeten zijn. Dus nanga atibron dati. Nanga abigi aantal dati. Dem sabi bataki bon voor saniview belopen vast. Hoe? Je moet niet vergeten dat de NDP komt van een termijn waar ze de meerderheid hadden om alleen een regering te vormen. Ze komen uit die periode. En jullie weten hoe het politiek toegaat in Suriname. Als de NDP heeft gewonnen, de Sabitaki, dat alle ministerie, je abisma, sa NDP, ook Giwan Roko. Dat na politiek in Suriname. Toch? Alasma, NDP, ook Giwan Roko. Ano alasma, die sierpaarden. Toch? Of die kinderen van die sierpaarden. Want die werkpaarden moeten propagandist blijven. Dus dat de NDP gi alles maar dat tap alla ministerie de mo pot NDP's man avroko alla Zeeland kantoro yoshi NDP's maar de mo pompu en dem sabita gi attendati de NDP opur de man de tra partij sabe de dape wan de sano buruya. Dat na politiek is dan molek je uit voor adde. Minita kam tansa godoro. Bianca Tok, minita kam gosodoro maar de NDP obige pura resma pot desma vent op de directeurposten, ministerposten alles aan wan dema one day. Dat stel je voor dat nou, waar regering zit, pe a democratie eis op, VHP, NDP-regering, dan wil de bevolking niet weten wat de geschiedenis is van tussen de NDP en de VHP. We willen dan niet weten wat jullie vijandschap is of wat jullie belangen zijn. Maar als jullie daar zouden gaan zitten in belang van de bevolking, dan zouden we een VHP-NDP-regering hebben. Als aan het niet want ik begrijp, dat alobi zou op uw partij ne behartigt uw belang. If de partij, if de 16 zetel NDP, 20 zetel VHP, abe de wa regering ba. Dino bo aba piki pri en plus de man bo op de meeste sma van bevolking na den zee. Want 36 zetel, luko mes mij op na you say, luko omes ma ba, de bereid voor roko mee naar de project, naar de plan of you.
Wins you kono, ik komt op de NDP posten. Ik op purusma, maar ino man pur alas ma dape. Waardoor want to smaf de NDP, dus want to smaf NDP belibi etan dape. Teesi bepaalde tore leki na de smaf NDP of de smaf abob sa atibron. Of ons smaf VAP san of no boom post. Sabi dok de san no leki, maar de san net ne chau go no an presi. Al leki de tori ne chau ga pa mushe go Parijs. Dem arke boom. Dat if you look of fini no. Te de belangen voor de man behartig. Dat de belangen van minanga you no koite. O denk de belangen van minanga you bo behartig. CBB. Karwan presikon. Pe ano politiek e bepaal. Alla de directeur in a kondre bal voor de smassa op de egi bedrijf de egi kantoro. Alla de directeur na lanti poti, dus na politiek poti. Fayu lek regering om aan verwachting aan medewerking voor je bevolking. Pe 16 zetels knapu zijn dit tegen jou. De 16 zetels zijn vertegenwoordigd omdat zoveel doezungsma. No one werken mee naar jou. Dem ching, no one arki you. Desmasa de sabi boom boom, say arki ding. No one here next for you. Dan mi no one takete voor desmaf NPS sa ate brono no de. Ook toen no one werken mee. Desmaf abob, sa kan de no man gwelip abob ma de. Ook toen no one werken mee naar jou. Fa you kon tegi mitide of kan de was ma de ja. Toch, moet tegi eerlijk. Toch, kom ik tegen je eerlijk. Ik roei met de riemen die ik heb. Ja, dus dat zal wel vast en zeker een tijdje komen. Ooit. Maar voor nu vind ik hem prima daar. Lobby. Ik begrijp je wel. Toch? Fayu. Wat legt me uit no de. Even me bij spoel even boy om maar voor me op stoot ja. Dan ben ik binnen op lees reactie om maar voor me op stoot ja zo no de even. Prem bede. Zo maar is dan ja. Oké, mi fereng. Oké. Fayu e verwachti voor een man san sabikba dat a bevolking no roko mee na eng. Wama san sabikba dat ano de geliefd na amoro bigi groep sranamang. Nationaal, internationaal. Fayulek bevolking of fayulek libisma nanga wan kring verstang. Wan bribi te amantaki mi wans don jaso fu yepuru. Kom, wiki even. Arki boom, kom je lekkie boe uit. Wamang sa ekona radio schreef kombaar. Ze houden niet van mij. Ze houden niet van mij. Omdat ik Hindustan ben. Luister goed. En diezelfde man, die weet dat hij de meest Surinamer is wereldwijd nu. En dan verwacht jij als Surinamer nog steeds dat deze man daar zit om ons te helpen. Unu sanolo, mi amasap alvast minolobeng. Iwan tak amau behartig de belangen van mij. Amasap tak boe voor sanamanolobeng moro aan vanwege de leving. En dan weet je vanwege zijn leugens, zijn bedrog en misleiding. Dan wil je me zeggen dat die man nu daar zit om ons te helpen. Nou, ernstig, Ude. We brief asan dat die man daar zit om ons te helpen. If we brief, takamas don dat we puno da mino skreki zijn de mexan aan de jasoti de na de. Politici in Suriname zitten nooit daar. Ik heb nog geen één gezien. Ze zitten nooit daar. Marie, salam alaikum. Ze zitten nooit daar voor belangen van Surinamers. Je moet kijken naar die DNA-leden. Ze praten voor en namens hun partij. In 5 jaar tijd, in de eerste 3 jaren, in die 5 jaar zittingstermijn, moet je kijken dat DNA-leden in de 3 jaar tijd maar 4 of 5 keer hebben gesproken over een situatie in hun district of omgeving. Maar over het algemeen is men daar bezig partijbelangen te behartigen.
Wie behartigt onze belangen? Wie houdt zich bezig met de belangen van ons? Je poor met op door alle jullie sas zijn naar beelderen. Toch, wie behartigt onze belangen? Nobody. Maar dan heb je nog steeds die van die werkpaarden. En met ik altijd zomaar een groep werkpaarden. Werkpaarden van een partij ben je bewust onbewust als je ten eerste partij loyalist bent. Werkpaard van de partij ben je wanneer je een bekende, beruchte en een heel goede partijpropagandist bent. Dan ben je, hoor je ook in die werkpaarden thuis. Een werkpaard van een partij ben je wanneer je op Facebook zit te loeren, wanneer iemand de waarheid tijdens jouw partij bespreekt of schrijft ergens en dat je daar gaat zitten loeren om de persoon aan te vallen. Dan ben je een werkpaard van de partij. Maar één ding moet je weten, een werkpaard is iemand die zich uitslooft voor een partij waar de partijvoorzitter jou niet eens ooit persoonlijk heeft gezien of de partij je nooit iets heeft gedaan. Dus een partij betekent niks giyo. En dat kan giyo sani, maar tako aan de macht not aan het doen. Bijvoorbeeld, dus maar abop no de. Weet je dat je abop, sa abop het doen. Je hebt die groep zijn de mij zeker. Toch? Dus die groep, het zijn een stelletje werkpaarden. Maar werkpaarden, zelfs het woordje komt niet voor wanneer men praat over partijbelangen. Wanneer men praat over partijbelangen, dat zijn een groepje dat is niet meegenomen. Alaikum salam, Berto. Je bent niet, you like propagandist, die via Facebook. Uno de bij berekend in apatu voor partijbelangen. No. Je na een bekend vrouw voor Biggie Poika, ze altijd te vinden stinky NDP. Je na een bekend man in Kommerwijnen, ze altijd te vinden stinky VAP. Je bekend aan Wanika, je man vinden stinky VAP na Wanika. Je de na ook of para, je kan vinden smaf NPS. Brief me, je na precies zo tang. Ik denk de mo puri dape na a postpay. Chis visi, de ma sap taki sap uko, isap hengel. Derike de mo puri tapa visbot of ukopot in a jag. Pede man feesten bakate uko ma bouwroko. Ga een beetje nadenken. Werkpaarden worden niet beloond, sierpaarden wel. Een sierpaard heeft geen Facebook. Een sierpaard van een partij zie je nooit in een supermarkt waar per moeder man keer een 5 golo. Een sierpaard voor een partij, niet eens dat roos zo anegona, dat regona in osso. Die sierpaarden zien we niet, maar de werkpaarden dienen dus als schild voor die sierpaarden die partijbelangen moeten behouden en wij moeten partijbelangen behartigen. Dat gebeurt er in politiek Suriname. En ik heb het niet maar over één partij. Het zijn alle partijen, vooral de traditionele partijen, die dezelfde modus operandi hebben. Ze hebben dezelfde gebruiksaanwijzingen. Waarom? Waarom lijkt het alsof we niet slimmer worden? Waarom lijkt het alsof we dezelfde kudde zijn gebleven die vroeger niet kon googlen, die geen informatie kan gaan zoeken zelf? Waarom? Waarom lijkt het erop? Waarom geven jullie mij ook het gevoel alsof de politiek met dezelfde zullen komen de komende verkiezingen, want Surinamers, hun denkwijze is niet veranderd? Waarom geef je me het gevoel alsof ik steeds moest denken van, maar worden ze wel wakker? Zijn ze wel wijzer geworden? Hebben ze wel een lesje geleerd? Waarom geven jullie me dat gevoel? Als we dat gevoel blijven geven, dan mag ik u nu al zeggen dat Suriname na anderhalf jaar, bijna anderhalf jaar, weer in handen komt van een nieuwe groepje boeven, hypocrieten, journalisten, want dat zijn ze allemaal. Die kinderen zingen hoor, even.
Dus ik hoor die vogels daar en die kinderen daar. Ze kijken ook naar die live, hoor. Wie zegt zo vast? Wie zegt zo vast? Wie zegt zo vast? Ik jak hoor, jullie zingen mooi, jullie kunnen mooi zingen. Ja, mooi. Wie zegt zo mooi? Zie je, nu zegt iedereen mooi. Is goed, doe je ding. Tot zo. Ja mensen, zolang je me leeft, gonna save op ching. Dem sap taka life no duur lang amoro. Takru familie betre moro bun kompe. En brief me disi na mi gang. En vaak gangs me kosten dichtbij ja zo. Mi na te maken zo wat doen moro. Mi goep chise informatie. Mi wiki op chin zo. Maar nu neem ik weer naar chin en revelf me. Dus gaat niet langer meer houden. Maar wat ik jullie duidelijk wil maken mensen. Op een moment pe umus go reflecteer even, doe aan zelfreflectie, us do even denken luko sa uwani, if uwan vooruit kan gi a partijview, of you want vooruit kan gi je partijleider, maar a vooruit kan moest de enkele gimi nanga you, nanga de chief unu say kong. If you denki taki, you no one knap luku, ikas do ook toe, maar no one knap luku fa, steeds de man sa you eroko so tranga pot dape e vernietig akondre. En yup ching, you nanga yup ching, maar plannen no de. Omen funu ja eroko tranga, fosi ube kibri euro, ube kibri dala, ube kibri omen sani. Want we zien maar gwanga alle de chi, be gwanga waf denga yarja. Trayari gwanga trawang. Maar no de imlukutaki omen gesen, bonvoer sansa de be gwen do de man tomorrow. Ibab ouders, sa beloof de chin taki if je rapport mooi. Dan krijg je een nieuwe voetbalschoen. Aboye kreeg van voetbalsoep. En dat kan man een bayengeng. Maar amoni no sari en een man bayengeng. E pur fugaga boy. Awa naka boy. Maar een belofa boy. Aboy no sap next. Are you beloving? Sabi toch dus boom voor zijn is asana po impact koteni oso. Maar inaba. Hallo? Hallo? Hey! We gaan een liedje zingen of zomaar halleluja schreeuwen? Wat gaan we doen? Liever een liedje zingen toch? Zingen jullie mooie liedjes man? Ja. Hey mensen, wat tak tamara hè? Mogen bro, kom je van tangen de maar in ieder geval, ik ano pai mi van life, dus bro, ano de. Mogen we bezig aan de chicola, ja zo no de en is dat taki, dit is not takru manier. We zien potipje sekur kwe dan de lekelijk ik dank oom Dawoud. Maar ono, is me go hier race pomp paste, toch tamara we go bataka pompe geri of abeswa. In ieder geval, oprendo huisboot, je bent laat. Jogo, ja, Jogo mineshi, abakase, sana sani. Ik ga groeten mensen. Even begin tak alasanja zodat Tamara min up next morgen ga live. Dus we horen het zo tak agra live. Maar we gaan het kort houden voor vandaag. Ik denk dat dit het was voor nu. We gaan morgen verder. Wajendo krenten? Ja, 1000%. Kom sorry ding. Kijk wat naar ik kijk. Toch? Is na samen luko ja. En luko dape. Moksi luko ding. Air gang. Sana oefen dat bij me denk Paraguay. Moxie me check aus op chizo. Smare dat bij veld dat bij. Kom we zo maar dat bij. Zo, dit was speciaal voor mijn neef Wajendo Krenten daar in Nederland. Zodat ik mijn familie eerst toch, zolang mijn familie is niet altijd dat voorkeur. Maar in ieder geval mensen, Oesawa sweet netigo moro fara. Morgen zitten we weer in een live. Dus no weer idee.
Iemand zegt het mooi hier. Save the best for last. Kopi Gambo. Ik Latina dizima Tamara David erbij. Dus zolang hij silembo sakba mi abasen ineng. Maar we hebben geen godoro, want trawiki maar we hebben de rustig trawiki Ramadan heb ik. Dus abatterij de echt van hoe doet hij dat dus maar we hebben geen energie. Mensen, hoe zou het neti? In het kort, het gaat bij mij om liefde voor land en volk, liefde voor Suriname, liefde om je kinderen morgen een goed, een veilige toekomst te bieden. Jij moet het eigenlijk voor ze regelen. Ik go give me taki Junaf lip je partij in de steek. Maar voor je denken je partij, denken je srefie, denken je omgeving, denken je ching, denken. Dus in denken bijna 10 sani. Voor je bige denken al lobby sa yapki partij. Dat je ziet dat toedena omgaan aan srefie. We reageren travasiet op bepaalde prikkels. We discussiëren over trasani. We mangi bepaalde tori normaal gewoon baka. Lek fossi, maar is dat ik even naar NDP. Je profileer NDP. Mina VAP, me profileer VAP. Temina ngay miti. Dat bijna fos mita kwansani. Misa bib batak je keuren af. Omdat mina VAP. Fos juf NDP takwansani. Mo begin blati. Omdat je naar NDP. En dat moeten we niet hebben. Want na asandat sa politiek pusko inu broedu. Na sandati ehoru gescheiden, verdeeld. En dat mag niet gebeuren. Vandaar dat ik zeg. Change your mindset. Het is Suriname eerst. Soso lobby. En mensen. Des massa op de paimang. Ugo pa de paimang. Abong. Is goed. Jurgen. Dadelijk na zo'n taxali. Je. Dadelijk. We staan even overtuur op taxali mensen. If you pay ABS, u pay ABS, u pay SWM, u pay SWM, u go pay u sani maar mensen. Blijf bij de lees. U go pay u pay maar. Abong. Lobby. 5. Alles goed schat. Klein Blokland. Mooi Toripa. Jair, jij ook. Roberto, Nunca, alles goed. Blessie. Mensen, ik was hier. Hey, maar sa wel afu. Uno, mi mo peta. Fu dimitaki, mi gi mi sa nan brada nan sa advies. Of na so sa. Maar op de brada geers was sa. Fu dim gi ma advies fu go pa ile pa mana. As Sibrano beteki, Sibano dit, Sibano dat, Sibano dit, Sibano dat. We leven in de openbaringen. Alles aan dat doen we ook kring. We schrijven.